Vandaag zit ik opgesloten in een hele realistische Minecraft-cel. Ik sta hier op mijn bedje bij het ventilatiesysteem en bij de camera. En jongens, moet je zien hoe lijp dit eruit ziet. Ik zit in een soort cel en hier buiten kan ik al zien zitten een paar dozen opgestapeld. En een vitrinekastje en weet ik wat allemaal. Er is hier een computertje, er is een spawnpoint met een... Het is allemaal zo cool. Maar leuk dat jullie bij deze video zijn. Weet je wat je even moet doen? Je moet even abonneren, want mijn editor... Nu heeft weer een hele leuke gift voor jullie klaargezet. Kijk nou, ik weet niet wat het is. Maar hoe komt hij eraan, jongens? Maar dit betekent abonneren. Want het is een soort van, ik geef jou deze gift en dan geef jij mij een abonnement. Dat is een hele goede deal. En als je nou van dit soort hele spannende video's houdt, moet je even liken. Want bij 4000 likes doe ik gewoon nog eens. Sorry voor de ASMR. Willen jullie dat ik ASMR ga doen? Nee, welkom jongens. Leuk dat jullie er zijn. We gaan geen ASMR doen. Bij 5000 likes doe ik een ASMR video. Dat gaan we toch nooit halen. Oké, kijk. Ik heb hier een paar lockers zitten. Die kunnen open en dicht. Dat ziet er heel goed uit. En ik heb hier een spawnpoint. Elke keer als ik daarop klik, hoppakee, dan is het spawnpoint set. En als ik dan dood ga, kom ik weer hier terecht. Dan hebben we hier ook, kan ik om een hint vragen, maar dat gaan we nog niet doen. En dit is een soort keycard. Weet je, dat je zo je kaartje er doorheen steekt. Dus laat ik kijken of ik een kaartje kan vinden. Misschien achter... Kijk, achter een painting. Daar, zie je, daar zit een luik. Kijk, ik ben gewoon een ervaren GTA 5 roleplayer. En dat heeft gewoon invloed hierop. Kijk, dan kan ik nu al daar een kluis zien. Dan haal ik een kaart uit. Overigens, jongens, ik beloof het jullie. Met al mijn escape rooms en al gevangen die ik doe, kijk ik nooit op YouTube om het op te lossen. Tenzij er een fout in de map is. Maar goed, laten we deze er doorheen halen. Skuut. En dan is de deur open. Ja, ja. Oeh, wat is hier gebeurd? Het is donker. Ik moet een manier vinden om de elektriciteit te restoren. Ah, de camera's en zo. Nou, alles is helemaal naar de knoppen hier. Er zijn allemaal dozen en weet ik wat allemaal omgevallen hier. Waardoor ik er gewoon niet tussendoor pas. Misschien dat ik in dit soort doosjes kan kijken. Nee, maar ik kan waarschijnlijk wel juist in de lockers kijken. En die kist zit op slot. Oké. Okay. Prima. Die niet, maar er zitten wel wires in de stouw. En hier bovenop, wat is dat? Een broken switch. Nou, laten we die ook even meenemen. Of niet? Oh, die kan ik niet meenemen. Nee, oké. Okay. Maar kan ik die wires, kan ik misschien aansluiten? Nee. Kunnen we hier... Oh, hier kunnen we ook heen. Oeh, wat is het donker hier. Huh? Lacht het mij of stopte het geluid? Huh? Oh, was het zo'n geluid en dat stopte gewoon ineens. Oké. Okay. Nee, laten we even kijken wat ik hier kan vinden. Dit is een soort luchtroost, maar daar kom ik natuurlijk niet in. Zien als ik het parcours op deze manier. Oh, ik kon hem oppakken. Oh, het lag gewoon op de grond. Ik kon het oppakken. Kan ik er niet zo in? Nee, dat kan niet. Ik heb in ieder geval een broken switch en ik moet misschien dat ik die hier kan plaatsen. Ja, nee. Oh ja, kijk, ik heb hem gefixt. Hey, we hebben er weer licht bij, jongens. Nu moet ik alleen hier weg zien te komen. Het is koud en ik heb een slecht gevoel bij. Ah, nee, oké. Okay. Nee, maar dat is niet erg dat je een slecht gevoel erbij hebt. Dat kan gewoon, dat hoort erbij. Ik heb in ieder geval de stroom weer kunnen fixen. Laten we die deur even dicht doen. Even kijken wat we hier allemaal kunnen vinden. Dit zijn een soort toiletten. Nou, ik weet dat ik daaronder kan. Kijk, daar kunnen we zo onder, maar dan laten we dat zo meteen even doen. Ik wil eerst kijken wat ik hier allemaal kan vinden in deze super realistische gevangenis. Een douche. Hier kan ik niet zoveel vinden. Gewoon bijzondere dingen. En hier ook weer. Nou, prima. Dit is gewoon gevonden. Laten we in ieder geval de ventilatieschacht ingaan. En dan ben ik benieuwd waar wij terechtkomen. Wat is dit? Dit lijkt wel een soort gewoon afvoersysteem, I guess. Oké. Okay. Daar kan ik niet in. Dus we gaan gewoon door. Maar waar komen we dan terecht? Wat is dit? Huh? Hey, ik heb een sleutel opgepakt. Oké. Wat heb ik nou overgehaald? Ik heb een deur overgehaald. Horen jullie dat, jongens? Huh? Oh, dat is deze deur. Of niet? Nee. Is dat daarachter dan? Weer bij dat water misschien? Dat ik deze deur over heb gehaald. Huh? Heb ik het hier? Nee. Wat heb ik dan? Ik moet even op avontuur gaan. Maar ik kan hier ook in deze lockers kijken. Nu wat ik hier ga vinden. Dat is niks. En hier, en hier, en hier. Nee, oké. Okay. Daar. Oh, dit was het. Kijk. Dit was hier. Dit was mijn eigen cel. En nu heb ik daarnaast kunnen kijken. Heb ik hier? Nee, oké, okay, prima. Maar wat? Wat heeft dit gedaan? Misschien hier iets. Is dit hier iets geregeld? Nee. Ik heb een sleutel. Oh, wacht. Dat is natuurlijk voor die kist. De ladder. En die mag geplaatst worden op light gray concrete. Oké. Okay. Laat ik die sleutel even bewaren. Voor mogelijk toekomstige kistjes die ook nog eens op slot zitten. Maar ik heb een ladder. En die mag ik plaatsen op light gray concrete. En dat is... Moet even zoeken waar het is. Hier. Of niet? Kijk, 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 kijk. Ja, hier. Juist. Gevonden, jongens. Hoppakee. En dan kunnen we in dit ventilatiesysteem om er vervolgens hier weer uit te gaan. En dan zijn we in de kamer verder. Progressie. Kijk, ik wil wel een checkpoint eigenlijk even hebben, graag. Maar die zijn er niet. De checkpoints. Ah, dat is jammer. Die camera's kan ik ook niks mee. Oké, okay, nee, we zijn een stukje verder. Bovenin zie je een balkje. Dan zie je de progressie die ik aan het doen ben. En dat schiet ook al op. Laat ik er even kijken waar we zijn. We zijn in een grote hal. Control room. Storage. Dus dit is de controlkamer. Hier wordt alles gewoon gemonitord. Die bewaker is gewoon Minecraft aan het spelen, jongens. Dat kan toch niet?
Hoe kan je nou Minecraft spelen in zo'n gevaarlijke gevangenis? En hier is de storage. Die zit op slot. Level, dit is waarschijnlijk de lift. Ja, oké, dit is de lift. Prima. En ik zit op min 8. Huh? Zit ik zo diep? Gewoon ondergrond? Oké, laten we eens deze kamer even checken. Dit is gewoon een slaapkamer weer. Deze kist is leeg. Hier is zand. Dit kan ik waarschijnlijk zo meteen hakken. En hierin zit een shovel natuurlijk. En een lege kist weer. Oké, maar dan kan ik dit natuurlijk hakken. Juist. Ah, oeh. Die guy is waarschijnlijk dood gegaan toen hij aan het proberen was te ontsnappen. Het is heel angstig. Ik wil niet eindigen zoals hem. Dus ik moet hier echt zo snel mogelijk uit zien te komen. Ik ben gewoon zoveel mogelijk aan het translaten voor jullie, jongens. Kan ik de pickaxe meenemen? Kan dat? Nee. Kan ik iets meenemen hiervan? Gast, wat ziet dit er lijp uit trouwens, dat skelet? Moet je zien hoe dit skelet er hierbij zit? Deze map, oh, wat vind ik deze map zo gaaf nu al. Oké, maar hier verder is niet zoveel bijzonders. Laat ik dan gewoon naar de control room gaan. En wat papiertjes, een telefoontje. Hier is zijn dingetje. Kan ik daarin? Nee. Kijk, hier is weer een ventilatieschacht. Prima. Daar kan ik ook weer in gaan kijken. Laat ik even elke kist pakken. Nee. Nou, hier is verder helemaal niks. Een hint. Nou, die hints heb ik niet nodig, jongens. Laten we... Oh, maar hier pas ik helemaal niet doorheen. Oké. Kan ik op zijn computer iets doen? Hij heeft een chip nodig. Ah. Oké. Dus ik heb een chip nodig en die moet ik in de computer stoppen. Een soort, ja, wat is het? Een chippy. Kan ik die ook ergens vinden? Misschien moet ik die oppakken. Laten we die even zoeken. Ik denk dat die ergens anders ligt. Alles hier is leeg. Waar ga ik die dan vinden? Want ik heb sleutel. Ik heb nog steeds... Oh, die sleutel is ook weg inmiddels. Nee, hier ga ik niks vinden, denk ik. Kan ik ook allemaal niet oppakken. Hij heeft niks. Het skelet, die kan me ook niks geven. Kan ik het chip niet ergens uithalen of zo? Lijkt me toch wel logisch. Oké, weet je, laat ik de eerste hint even gebruiken. Oh! Oh mijn god, dat was ik vergeten, jongens. Elke keer als ik een hint wil gebruiken, dan krijg ik 1 death. En dan kan je zien hoeveel death, hoeveel vaak je dood bent gegaan. Dat bepaalt hoeveel hints jij gehaald hebt. Je moet hem halen met zo min mogelijk deaths. Je moet niet het zand weggooien. It could be useful to me later. Ja, maar dat is niet waar ik... Oh, dat is niet mijn hint. Oh, mijn hint was... Als de old number screen suggests, find the floppy disk. Maybe look in the air vents. Ah, wacht even hoor. Laten we in de air vents hier kijken. Want ik weet dat ik hier kon kijken. In de air vents. Oh mijn god, wacht even. Ik heb een idee, jongens. Ik heb een idee. Oeh, ik moet natuurlijk wennen aan die texture pack. Dus ik weet al waar die waarschijnlijk ligt. Oh, dit was stom. Stomme hint. Jammer dat ik deze gebruik. Want dit wist ik al, dat ik die floppy disk moest gebruiken. Maar kijk, ik dacht dat ik er doorheen moest. Maar waarschijnlijk kan ik... Ah, ik moest er niet doorheen. Ik moest gewoon daar openen. Hoe heb ik dit niet gezien? Het is toch duidelijk dat ik daar niet heen moet? Oh, stom dat ik nu een hint heb gebruikt. Heel stom. Kijk, computer gaat aan. Verandert iets op de computer? Oeh, er ging een deur open. Ah, de storage is open gegaan. Oké. Nou, dit zijn gewoon heel veel, natuurlijk, kisten. Elevator button, dat is precies wat ik nodig had. Want die moet dan waarschijnlijk hier geplaatst worden, op dit knopje hier. Kijk, hij hoort hier ook te zitten. Nou... Breng de lift maar eens naar mij. Waar gaan we heen? Liftdeur dicht. Naar welk niveau gaan we? Kan ik omlaag? Oké, hij kan niet lagen. We zitten al op min 8. Laten we naar min 7 gaan dan eventjes. Open de deur, neem poos. Oh mijn god, waar zijn we, ouwe? Waar ben ik? Spawnpoint. Daar ben ik blij mee. Oh, wat zonde dat ik die ene hint heb gebruikt. Daar ben ik echt spijt van. Oké, min 7 zijn in de office. Obviously, prima. Dus gaan we even alles kijken. Die dozen kan ik niet in. Kijk, daar kan ik achterlangs. Dat zie ik nu al. Dus misschien dat ik die dozen later aan de kant kan schuiven. Hier kan ik in... Hier kan ik niet in. Hier kan ik niet in. Hier kan ik ook in. Wat is dit? Dus een crafting table. Oké, nou de hint gaan we niet gebruiken. Ben je gek? Ben je mal? Deze ook niet. Cool, misschien moet ik dingen gaan bakken. Laten we even kijken of we de kistjes in kunnen. De ijskast kunnen we niet in. Oké, misschien moeten we iets gaan koken. Laten we dan deze kant op gaan. Voordat we overal ingaan wil ik alles gecheckt hebben. Water, een toilet, een douche. En verder niet zoveel bijzonders. Oké. Het zand. Wat kan ik daarmee craften? Wat kan ik met zand craften? Zand kan ik omsmelten tot glas, weet ik. Laten we het zand omsmelten tot glas, want dat is lijkt mij een van de logische dingen. En met glas kan ik een bottle maken. En er is alleen geen water hier. Ik dacht, misschien kan ik dan de stroom uit laten vallen. Of zo, waardoor de deuren niet meer werken. Ik weet in ieder geval dat ik hier glas kan maken. Kijk, we hebben bijna 3 glas. Oeh, maar misschien kan ik wel heel wat anders craften met glas. We gaan even kijken. Hier, kijk. We hebben het glas. Prima. Wat ik ermee kan, vraag ik me even af. Misschien in de crafting table hier kan ik er een... Ik kan er glass bottle van maken, maar ik weet niet of dat de bedoeling is. Laten we dat er nog maar heel even niet doen. Trouwens, hier is water, toch? Ja. Dus ik denk dat ik er wel een bottle van moet maken. Kijk, laat ik er een bottle van maken. Die vullen... Juist. Ah, kijk. En er zat een lever. Die zat vast in de pijp hierachter. Ah, welke deur kan hij openen? Deze, denk ik, hè? Ik denk deze, ja.
Hoppakee. Jongens, wat ben ik ook slim, ouwe. Reageer gewoon even onder deze video. Oh! Wat ben je slim, Max? Hey, een ladder omhoog. Oké. Verder. Telefoon. Doos. Een white wither rose. Sorry. Oké. Laten we omhoog gaan. Want tot zover had ik er nog niks aan hier. Ik denk dat ik een verdieping hoger ben. Ja, kijk. Hier, ik ben -6. De machinekamer. En dan heb je camera's. Oh my days. Hier ben ik al geweest, volgens mij. Hier niet. Kan ik ook mijn bunkertje hier vinden? Nee. Dat vind ik nou weer net jammer. Oh, wat lijkt dit? Wat doet dit? Doet het deuren open of zo? Nee, wat doet dit? Ik haal ze maar gewoon over. Misschien dat het iets doet. De computer hier kan ik niks mee. Verder zit hier alles op slot. Oh mijn god, dit is de lift. Kan ik op de lift iets doen? Nee. Kan ik hier omhoog klimmen? Nee. Ik knip het daar een licht boven. Ik denk dat er een verlaten verdieping is. Sowieso is dit hele gebied hier verlaten. Het is niet de bedoeling dat ik hier eigenlijk nog ben, volgens mij. Oh, wacht eens even. Heb ik dan niet... Oh, het is een puzzel. Kijk, als ik die overhaal, gaat die daar open, maar gaat deze dicht. Dus... Wat ik moet doen, waarschijnlijk moet ik een soort combinatie vinden van die dingen. Ja, oké, dat snap ik. Dat snap ik. Wat is daar dan? Incations. De code contains drie. De code heeft drie cijfers. Voor elke entry moet ik de groene knop klikken. Oké. De rode knop voor een reset, duidelijk. En de code is correct. The green light comes on. Oké, prima. Maar ik heb natuurlijk nog geen code. Laat ik even nog beneden kijken. Want ik heb voor mijn gevoel beneden nog niet helemaal afgesloten. Kijk, hier kan ik net niet doorheen. Dat is het ding. Ik heb hier niet zoveel te doen. Een repair shop. Oh, ik snap hem. En dan moet ik met de lift naar boven, jongens. Ja, laat maar. Ik heb hem. Kijk, ik heb het. Ik denk dat ik hem snap. Moet hierheen. Dan moet ik met de ladder omhoog. Kijk. Dan kan ik daar natuurlijk die deur open doen. Door deze manier. Maar ja, dan kom ik er niet doorheen. Maar ik kan natuurlijk gewoon met de lift daarheen nu. Ik snap hem, jongens. Nu moet ik gewoon de lift hierheen brengen. Kijk. Lift dicht. Verdieping omhoog. Hoppakee. Looks like the button to go up 6 doesn't work. I have to find another solution. Oh, my days. Ik denk, ik heb hem. Maar dat werkt gewoon niet. Oh, dat werkt gewoon niet. Hierheen dan. Maar wat, hier kan ik toch niet achterkomen? Die dozen staan gewoon in de weg. Dan is het wel een puzzel die ik moet doen. Hier gebeurt alleen niks. Ja, maar hoe ga ik dat doen? Weet je wat, we doen een hint. Ik vind het niet erg. Kom maar met de hint. Man, die hint heb ik weer niks aan. Wat zonde. Hij zegt al die anderen zijn kapot en daar heb je niks aan. Behalve die ene die free passage toelaat daarheen. Ja, dat snapte ik. Deze zijn allemaal kapot. Daar heb ik niks aan. Behalve die. Maar hoe kom ik dan hier? Want de lift is ook stuk. Een gedeelte is niet gepowered door de elektriciteit. Ja, dat snap ik. Dat het stuk is. Maar het is zonde van de hint. Ik denk dat ik die hint gewoon moet skippen. De lift doet het dus niet door de elektriciteit. Misschien dat hij het dan doet als ik dit allemaal overhaal. Nee, want die buttons zijn stuk. Dat snap ik. Deze heb ik niks aan. Het gaat alleen om deze. Oké, laten we hem in ieder geval zo doen. Dan heb ik de free passage, heb ik. Laten we nu kijken of we hier beneden wat kunnen vinden. Oh, maar deze. Kijk, jongens. Ik kan in ieder geval een route heb ik gevonden. Dat ik wel hier gewoon heen kan. Maar kan ik daar... Oh, ik kan wel op de knop klikken. Oh, kijk. Looks like this button activates something. Huh? Oh, daar kan ik er overheen. Ah, oh, maar deze. Ik ben blij dat ik iets heb gevonden. Oh, ik was echt zo lang aan het ronddwalen. Ik was gewoon een beetje aan het dwalen. Ik denk, ik zeg maar pas wel weer iets. Op het moment dat ik iets gevonden heb. Nou, stroom aan. Weet ik voor waar ik nu ben. Waar ben ik beland? Wat is dit? Een kamer met een stick, cobblestone en that's it. Wat moet ik craften? Wat willen ze dat craft? Oh, hier. Huh? Wat is dat voor raar recept? Oké, dat kan ik craften, maar wat krijg ik daardoor? Een hamer? Wat? Oké. Nu ben ik toch wel benieuwd wat ik met die hamer kan... Is kapot slaan. Wat kan ik hiermee slaan? Is dat dit? Ja, kijk, dan kan ik dit mee kapot maken, jongens. Oké. Waar kom ik dan terecht? Oh, zeg maar alsjeblieft. Alsjeblieft bij die ene kamer. Huh? Oh, hier moet die roos. Juist. En dan... Ja, oh, ik wilde hier zo graag heen. Looks like a code combination. I feel like I've seen it. Ja, ik heb die code 100% gezien, jongens. 573 volgens mij. En dan denk je van, waar heb je die gezien? Dat ga ik even van jullie laten zien, want ik ben natuurlijk een hele slimme jongen. Wow, dat heeft me heel even gekost, hoor, voordat ik hier terecht kwam. En kijk, hier rechts, kijk, gelijk hier. Hier zag ik iets. Ja, 573. En ik heb al gelezen hoe ik dat moest doen. Dat had ik net dus gedaan. Helemaal makkelijk, dus, 5, groen, ik hoorde iets overgaan. Zo, 7. En dan zetten we hem door naar de 3. Ja! De code is goed. Let's see what... Oh, ja. De volgende kamer. Dankjewel, jongens. Dank jullie wel voor het applaus. Prachtig dit. Oké, waar zijn we? Spawn point. Ja, graag. Oh, mijn god. De deur is achter me dicht gedaan. Vind ik heel fijn. Want dan ga ik niet terugzoeken naar dingen in mijn oudere kamertjes. Dan weet ik dat ik hier moet zijn. Jezus, wat een kamer. Oh, my days. Wat is dit mega? Nou, laten we weer op avontuur gaan. Kan ik dit soort dingen draaien? Nee, daar ben ik ook blij mee. Oh, die kan ik wel draaien. Oh, jee. Ik zie dat hij hier één mist. Oké. Dus misschien moet ik er eentje van een andere plek pakken. Misschien moet ik er eentje zoeken. Wat is dit? Danger. Hallo? Oh. Volgens mij is dat gevaarlijk. Of niet?
Oh nee, kom ik. Ah, nee, dat is wel. Au, au, au. De water is toxic. Oeh. Stop, stop, stop. Stop. Oké, nee, ik snap het. Ik snap het. De water is toxic. Hou alsjeblieft op. Oh mijn god, het duurt echt lang. Oh nee, zeg niet dat ik dood ga. Nee. Ik wil niet dood. Ik wil niet dood. Oh, ik ben dood gegaan. De water was toxic. Dat is gewoon goed om te weten nu. Dat gaan we dus niet meer doen. Daar gaan we dus niet meer in. Wat is dit? Die kan ik gewoon overheen. Die kan ik niet aan draaien. Kan ik er eentje hiervan pakken? Nee. Oké, laten we even omhoog gaan. Want ik zag dat ik ook omhoog kon gaan. Hier namelijk. Ik kon de trap nemen, maar ik kon ook met de ladder. En uiteindelijk kom ik op dezelfde plek uit. Oh, oh, dit is leuk. Dit is heel leuk. Die kan ik gewoon draaien. Oké. Water inlet is hier. En water outlet is daar. Dus hier begint het, volgens mij. En daar moet het in. Laten we het dan gewoon gaan draaien. Kijk. Het is gewoon zo'n leuk puzzeltje, jongens. Hier, dit is toch leuk, of niet? Doe je zo, die hierheen, die hierheen, die hierheen en dan die hierheen. En op de knop. It seems to work, ja. En dan kan ik hierbij en dan krijg ik een bridge lever. Oké, dat is gewoon een hendel voor een brug. Nou, ik heb nog geen brug gezien, dus ik ben benieuwd waar die voor is. Maar daar komen we zo elk moment wel achter, denk ik. Laten we eerst even verder omhoog gaan, want ik denk dat hierboven weer iets is. En daar kan ik ook heen, zie ik nu. Is dat deze brug misschien? Dat deze brug dan scoot uitgaat. Bridge mechanisme. Wederom, wat ben ik toch weer ontzettend slim, ouwe. Het slaat helemaal nergens op. Oké, zo. Hey, de crank! Dat is die ene wat ik zei die daar moest. Ik heb al die hints niet nodig. Ik ben echt spijt dat ik die gebruikt heb. Oké, maar de crank combination weet ik niet. Oh, ik snap hem, denk ik, jongens. En dan gaat al dit water, op het moment dat ik dat doe, dan kan het allemaal wegspoelen. En dan kan ik hierbij beneden. Dan moet ik hier beneden waarschijnlijk iets doen. Oké, die foto op de muur was een clue dus. Was een hint voor de combinatie van de crank. Van de doppie hier. Dus blijkbaar zou ik meer kunnen vinden. Kijk, deze is in ieder geval rechtsonder. Oké, duidelijk. Deze moet naar rechtsonder. Prima. Die weet ik allemaal niet. Dus laten we kijken of we nog meer veel dingen kunnen vinden. Kijk, hier staan ze allemaal een beetje random. Maar ja, daar heb ik niks aan. Het gaat natuurlijk om plaatjes. Die moet ik vinden. Hé, hey, kijk. Ja, dat is de linker. De linker moet naar rechts. Ik weet dat het de linker is omdat de spawnpoint er in de buurt zit. En dan hoef ik alleen de rechter nog maar een paar keer te draaien. Dan heb ik de combinatie natuurlijk. Dat maakt geen verschil. Kijk. Die zo. En dan deze. Nee. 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 Huh? Heb ik hem verkeerd gedaan? Oh, maar deze, ik ben echt een ei. Die moet gewoon naar rechts. Hoe kwam ik erbij dat hij naar linksboven moest? En dan nu? Nee. Oh, dat was hem wel. Sound of water. It looks like some... Ja, emptying. Kijk. Als het goed is, gaat dit nu leeg. Ja, kijk. Daar gaat het. Het is helemaal leeg aan het gaan. Oh, dat is precies... Ja, ik had dus wel gelijk. Dat is wat ik dacht. En dan kan deze deur open. En dan kan ik veilig daarheen. Hoppakee. Oh, wat top dit, hé. Dus nu kan ik hierheen. Kijk. Ja. Nou, het goed. Progressie. Spawn point. What's that sound? Something closed. Oh, de deur achter me is dicht. Wederom vind ik dat niet erg, want dan weet ik dat ik niet meer terug hoef. Waar komen we terecht? Nou, de lift is dus niet meer een optie. Ben ik hier eerder geweest? Nee. Maar ik denk dat dit een plaatje was voor de meest rechter. Maar ja, die had ik natuurlijk niet nodig, want als ik er nog maar eentje nodig had, kon ik gewoon de rest blijven proberen. Oké, waar kom ik uit? Ventilatieschacht. Nou, ik denk dat ik daar gelijk natuurlijk in moet, want ik heb geen andere plek om naartoe te gaan. Dan hier omhoog. Hier ook weer omhoog. Zo. En waar ben ik nu nou weer uitgekomen? In een toilet. Ik zit kakken hier. Hallo. Hey, spawnpoint. Nice. Oh my days. Oh my days. Waar ben ik beland? Ik denk dat ik nu gewoon... Ik moet de lift even vinden. Maar ik denk dat dit de plek is waar de eigenaar en zo zit. Huh, waarom hangen hier filmposters? Huh? Office? Ja, hier de office is zo. Zie je? Library? Ja, oké. Okay. Office 13. Recycling center. Ja, hier is de lift. Kijk, dat betekent... Zit ik... Welke vloer zit ik? Min 3 al. Oh, de documentation center. Hier zit alle documentatie. Maar de lift werkt niet meer. Nee, dat had ik door. Kijk, dat dacht ik al. 100% achter dit soort dingen zit iets. Maar wat is dit? Laat ik alle paintings even weghalen. Alle posters van de muur trekken. Deze ook eraf. Oh, dat doet niks. Oké, prima. Laten we de library ingaan. Wat heb ik hier te zoeken? Paintings, posters, allemaal gone. Hé, een boek. Kan ik die oppakken? Nee, hier is verder niks. Behalve misschien parcours, zo. Oké, dan kan ik hier naar... Au, maar maakt niet uit. Hier is de stok, prima. Daar kan ik niet onder terecht, hè? Nee. Ik heb het gevoel dat ik plat over deze dingen heen moet. Maar ja, dan heb je een trapdoor nodig. Wat is, doe dat boek op de vloer? Welk boek? Lag er een boek op de vloer? Oh, die. Kan ik die oppakken? Nee. Ik denk dat die boeken op de vloer liggen. Dus wat ik al zeg, zodat ik kruipend daar doorheen kan. Alleen, voor kruipen heb je trapdoors nodig om jezelf, zeg maar... plat te drukken. Dus dan moet ik eerst een trapdoor vinden. Kijk, daar zijn kistjes weer. Van, wat zijn dit? Blokkers gewoon. De hidden chest. Oké. Okay. Oh, het is een schatkaartje. En kijk, ik zie dat rode boek op de vloer liggen. Dat betekent, dat was hier namelijk. Kijk, dat was hier. Hier lag een rood boek. Was een lantaarn. Dus hier zit de kist achter.
Insane dit. Insane. En er zit in 16 boeken. En verder helemaal niks. Oké, de hidden chest gevonden. Maar wat moet ik met die boeken? Kan ik dit weghalen? Oké. Ik heb 16 boeken. Misschien dat het ergens anders dan geregeld moet worden, maar kan ik die boeken ergens instoppen? Nee. Misschien moet ik die lege vullen. Zou dat het zijn? De lege boekenkasten vullen? Nee. Wow, dat is gek. Als je dit dropt, moet je zien, wat een groot boek. Nou, laten we even doorlopen en even zoeken naar mogelijk... Deze heb ik al gezet, toch? De checkpoint. Laat ik even zoeken naar waar ik dit mogelijk moet gebruiken, die 16 boeken. Want ik ben helemaal nog niet in de andere kamers geweest, zoals hier. Painting weg. Hier zit dat achter natuurlijk. Ik wou net zeggen dat... Obvious, ze kon het niet. Het is te donker en ik moet een andere manier vinden ervoor. Computer kan ik niks mee. Nou, het staat te donker. Misschien moet ik een zaklampje vinden of zo. Nou, hier kan ik omheen. Dit is helemaal aan het einde, hier bij de lift. En waar leidt dit dan heen? Dit hele systeem. Hey, natuurlijk een zaklamp. Ja, dat precies is wat ik gokte. Maar dat was ook wel duidelijk. Duidelijk genoeg. Zaklamp. Laten we hem meenemen. Het is een klein zaklampje. En even kijken wat we daar kunnen vinden. Kan ik hem aanzetten? Hoe zet ik hem aan? Oh, in de buurt komen ervan. Ah, maar ja, hoe kom ik daarin? Ik kom er niet in. Dat is zeg maar het ding. Maar wat is het überhaupt? Het is een ventilatieschacht. Maar hoe kom ik daar verder? Verder kan ik er niet heen. Als ik hem nou ingooi. Nee, dat is denk ik niet te bedoelen. Dat is zonde zijn van me. Flashlight. Nou, laten we eens kijken of we die boeken kunnen oplossen. Waarom ik 16 boeken heb gekregen. Oh, hier zijn ze. Ik moet ze aanvullen. Kijk. Hoppakee, hoppakee. Hoppakee. Hoppakee, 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 hoppakee. En dan de laatste 8 hier. It's not the right combination. Maybe I should find an indication. Moet het in een andere volgorde? Huh? Ja, maar welke? Kan ik dat ergens vinden? De juiste combinatie? Nee. Kijk, hier heb je weer 5, 7, 3. Maar verder niet echt nuttige zooi. Zijn er misschien andere boeken die ik kan pakken hieruit? Die me die informatie kunnen geven. Kijk, daar moet ik heen, jongens. Zie je? Daar wil ik heel graag heen. Maar hoe kom ik daar? Ja, via plat liggen. Maar dan zou ik een soort parcours moeten volgen of zo. Een trapdoor moeten vinden die me naar beneden kan duwen. Zodat ik daarna dit kan volgen. Oh, ik kan er ook doorheen kijken. Oh, kijk. Wat is dat? Recycling center. Oh, dan kom ik daarin. Ah, maar hoe ga ik dat activeren? Daar kom ik net niet bij. Maar ik kan er wel doorheen kijken. Dat hebben ze niet voor niks gedaan dat ik hier doorheen kan kijken. Zou het weer diezelfde code zijn? 573. Dus... 5. 7. Zoals dit. Of is dit 6? Het is 6, 7. Kijk. 5, 7, 3. Nee, hè? Ik snap ook gewoon niet wat de bout ik nou hier moet doen. Wat dit is. Er staan ook een paar streepjes. Oh! 3, 5. Oh, dat zijn de boeken. Ik denk ik moet erin, maar ik moet er helemaal niet in. Ik hoef daar alleen te kijken. Tuurlijk moet je daar niet in. Ik begon zelfs helemaal te denken, oh, de map heeft een fout dat ik daar niet in kan. Die ding is verkeerd geplaatst. Maar nee. Kijk, 3... 5. 4. Oh my days, wat nice. Wat ontzettend gaaf. Waar kom ik dan nu terecht? Kom ik dan nu... Ah, kijk eens. En dan kan ik de deur gewoon open doen. Het was dus niet dat ik er doorheen moest kruipen. Nou, laten we de recycling center open doen. En de office. Hoppakee, dan zijn die alle twee open. Ik weet dat de Ik ben zo blij dat ik hier voorbij ben. Dit was de recycling center, als het goed is. Oh nee, dit was de office. Oh jee. Something locked. Oeh, de library is dicht, jongens. Fijn dat ze dat doen. Ze maken een soort van duidelijk voor je van... Yo, hier hoef je gewoon niet meer naartoe. Maar wat ga ik hier nu doen? Dit hebben ze niet zomaar gedaan. Ik denk iets met die boeken. Of het kleed, misschien? Laat ik elke boekenkast nachecken. Nee. Oké. Geen idee. Laten we maar naar de recycling center gaan. Die was daar, toch? Ja, hier. Kijk. En hier vind ik een papiertje. Trash. Ja, oké. Dat moet gerecycled worden. Wat is dit? Dat is een pijltje mijn kant op. En trash. Minecart with chest. Oh, en dat is ook weer een pijltje mijn kant op. Wat is dit dan? Ik kan hem omdraaien of zo. Wat zijn dit? Pressure plate. Moet ik ze allemaal tegelijkertijd activeerd hebben? Nee. Wat doet dit? Moet ik een volgorde doen? Zo. Andersom. Fright. Het is de lift. Daar komen dus allemaal dingetjes doorheen. Wat als ik alle trash erin doe? En hem dan stuur? Of kan dat niet? Nee. Kan ik het hierin droppen? Dat is ook niet de bedoeling. Het zijn er 6. Dus wat nou als ik 1, 2, 3, 4, 5. 6. Huh? Huh? Oh, nee. Huh? Ik denk, dit helpt wel. Dit is wel iets. Jongens, dit is zo moeilijk, hè. Oh, dit is zo moeilijk. 5, 5, 5. 5, 5, 5, wat? Heb ik een code nodig voor iets? 5, 5, 5. Of, aangezien dit... Wacht eens even, ik ga wat proberen. Kijk, die en die. Ik heb er natuurlijk 6. Ik kan niet precies op allemaal tegelijk staan. Dus ik denk dat ik de trash daadwerkelijk voor dat heb. Zo. Die. Big brain. Nou, moet ik hier dan ook in? Want dat wil ik eigenlijk niet. Wat moet ik doen? Oh, dit wil ik eigenlijk niet, jongens, daarin. Ik denk dat ik dan dood ga. Moet ik mijn spullen erin droppen? Oh, ja!
Ja, oh, top. Oké, ik wou zeggen, ik ben blij dat ik er zelf niet in ben gesprongen. Et chappe, volume 1. Dat is een boek. Ik denk dat ik met dit boek duidelijk naar die andere office moet die ik nog niet gehad heb. En kijk, in de progressie te zien zijn we er bijna, jongens. Maar waar moet dit boek... Daar. Letterlijk al de eerste waar ik het probeer moest hij gewoon heen. Oh, en waar kom ik dan nu terecht? Oké. In een soort geheime ruimte. Wat is dit? Gewoon een blok in het midden. En dan gaan we hierheen. Oh mijn god, waar ben ik, ouwe? Hier is gemined. Waar komt dit uit? Oh! Hier was ik net. Aan de andere kant. Ah, kijk. Kan ik dat overhalen misschien? Nee, maar dat is ook niet nodig, want ik kon hierheen. Misschien is dit wel mijn ontsnapping. Wat is dit? Een potion of night vision. Oh, die hoef ik er alleen maar uit te halen. En dan? Dit moet even gehakt worden, zo te zien. Kijk, dit is bijna stuk. Kan ik die pickaxe oppakken hier? Ja, goed zo. Oké, die pickaxe kunnen we oppakken en dan kunnen we dit... Ja, obviously, want kijk, dit ziet er niet kapot uit, maar dit ziet er wel kapot uit. Daar gaan we. Daar gaan we, jongens. De uitweg. De uitweg. Ga ik nou ontsnappen? Is het zover? Oh my days, gaat het gebeuren? Ik wil weg. Ik ga die night vision nemen. Het is donker. Ik kon night vision. Het is donker. Jongens, mijn ontsnappingpoging. Ben ik zojuist ontsnapt uit deze gevangenis? Of ben ik... Ik hoop het. Ik hoop het oprecht heel erg. Oeh. Oh, dit duurt al lang, zeg. Zullen we dat ook echt lang mijn... Hé. Hey. Ja. Ja. Wat is dit? Waar ben ik? We hebben hem gehaald. We hebben hem gehaald. Ik ben gewoon letterlijk ontsnapt. En dan kom ik vervolgens hier. En dan gewoon een raar kamertje of zo. Prima. We zijn ontsnapt. Daar ben ik blij mee. Oh my days. Wie zijn de makers? Yasu is de mapmaker. Tester is Yadorigi. En wat is dit? Oh my days. No way. Ippo. Ippo. We hebben hier tester Ippo. Oh my days. Iddo. Dat is gewoon Iddo dit. Ippo. She is in de terras. Huh? She? Wie is she? Is she nog niet klaar? Ippo. Gelijk denk aan Iddo gewoon. Een Ippo. Wie is hier op het terras? Oh my days. Oh, you're back. Hi again. I am Yusu. The creator of the map. How did your escape go? Oh my days. Yusu. Yusu. Wat zit jij hier lekker te chillen, ouwe? Wat zit jij lekker met je colaatje te chillen? Ik vond hem echt een van de beste maps of my life. Your right answer. What are you doing here? Continue the dialogue. Ja, prima. Ja, hij is gewoon aan het zonnen. Lekker toch? Jongens, ik hoop dat jullie dit een leuke escape room vonden. Ik vond het een van de ziekste gevangenis-escapes die ik ooit heb gedaan. Wederom, like even als je gewoon nog meer van dit soort escape rooms wil. Want er zijn er gewoon echt nog een stuk meer, jongens, die je kan proberen. Abonneer zeker even. Like ook even als je dat nog niet hebt gedaan. Kijk ook deze video. Want jongens, dit is ook een gevangenisontsnapping. En deze was ook erg leuk. Als je nou dit zo leuk vond, dan moet je gewoon vooral deze ook even kijken. En dan nu spreek je laatste glaasje water op 4 flesjes bier. Tot de volgende keer. Yeah! Yeah.